your smile every night and day. I wanna see the rainbow high in the sky. I wanna see you and me on a bird flying away. And then I hope to see your smile every night and day. Ja! Ik maak het net hoor! Links! Welke nou? Oh, jezus! Hoe gaat het? Doe juist een bolletje, joh! Oh, verdikke man! Doe maar! Recht! We hebben merken natuurlijk zoals Jim Sjuggen. 4 dagen lang. Alles, alle dagen worden wel ingevuld. Toen hebben we meestal speeltjes voor alle strippen. Dat alle strippen zich opjanken en mooi kunnen. En alles wat Jim Sjuggen is wel heel actief. Ja. Oh, bliksem, dat had ik nog zien, man. Je moet die dingen bij elkaar horen. Ja, zij, ik ervoor. Heeft alles wat onder controle? Nou ja, ik geloof het wel. Nee, er gaat altijd wel wat mis natuurlijk, maar nee. We hebben misschien 6 in totaal in de commissie, dus dat gaat perfect. Oh, het is een officiële commissie? Het is een officiële commissie, ja. De Smurfencommissie? De Smurfen, ja. Cartoons is het thema, dus wij moesten als de Smurfen. Oké. Dus dan, ja. Past dit goed? Dat dacht ik. Nee. Kom op, joh! Nee, links! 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 Dit gaat hartstikke naar brood. Links! Rechts! Links! Rechts! Links! Had je dat goed? Links! Rechts! Oh, we hebben te pakken! Links! Rechts! Links! Rechts! Verder! Links! Rechts! Ja, ben we er? Rechts! Ben we er? Goeie! Wat ben je me onderaan? Hij zegt niks. Nee? Niet op commando hoor. Maar en wanneer praat hij dan wel? Met heel veel kinderen erbij. Dus dan, ja. Er zijn geen kinderen in de buurt. En die veel lawaai maken. Water met water, een douche en zo praat hij ook. Onder de douche? Ja. Doe je wel eens de douche, een mooie papegaai? Nee, ik niet. Maar ik zet hem er wel zonder. Ik neem hem zelf niet mee onder de douche. Dus, Dus je sleept hem moer allemaal heen? ja. Ja, overal. Gaat overal mee. Je kent hem ook gewoon thuis zitten, toch? Nou, vindt hij niks aan. Zou je ook niet leuk vinden als je alleen thuis zou zitten. Dus hij gaat overal mee. Elke dag wandelen we ook. Hè? Ik wandel elke dag. Ik laat hem uit, net als een hond. Dan zet ik hem in een boom. Dan loopt hij een beetje in een boom. Vindt hij echt geweldig. Maar hij vliegt dan net mooi en mooi? Nee, hij kan niet meer vliegen. Hij heeft een gebroken vleugel. Maar je ziet het blijkbaar niet zo vaak, of zo? Dat je nou... Ja, nee. Nee? Ik zou net heel vaak papegaaien op de boot naar Ameland. Nee. Oké. Nou, dan moet je hier vaker langskomen, dan zie je hem vaker.
Dit is nogal een ambachtelijk apparaat, lijkt het. Nog in ieder geval wel gered, hè? Ja, Een massieve denk dat. ouderwets. Ja, Wat is zeker. hij? Ik denk dat 100 jaar is een beetje. Oké. Ik weet het net precies. Maar... En hoe kom je daar dan? We hadden dat ding in 71 jaren hebben gehad, bij Opperdik, uit Drilst. En mijn heid die weer sloeg op hout. En ja, die vond het heel mooi. Dat zat ben ik ook wat in roeren daar, hè, in Ja. het houtspel. Maar je bent nou de houtman hier in Rotterval, of net? Nou, Wil je net zo neemt? Wil je dat net zo? ja, dat klopt. Daar ga ik er zelf achter zetten. Achter mijn naam, in het bedrijf. Ja, ik ben wel juist met hout bezig, dat klopt. Ja. En wat is zo mooi in dit apparaat? Poeh. Ja. Ja, dan is het bij hem. Hè. Als er in het les aan BMW hem vast, zei ik vond het krijg vast een boek hier. Oh ja. Dat, ja, hoe het hout eruit komt, dat is mooi. Waar maak je het hout voor? Gewoon een beetje verder verkeek, particulier wat. En is er een soort vraag mee? Het trekt het altijd wel op. Maar het is net al in protozaal, ja, weet ik net. Echt een super hobby. Beetje, ja. Ja. Nou, dan moet het toch iets aardigs om wezen om dit aan te doen. Hè? Ja hoor, dat is het wel. Je had ook wel voldoening, ja, daar ben je me terug komen. Maar hoe vaak ga je het probleem maken? Ja, hè? Ja, je bent eigenlijk altijd aan het probleem oplossen. Ja, wat kinderen al je misgaan af? Nou, als er weer een noest verkeerd zit, dan wordt de hele been weer omverrot en dan wordt net. Oh, dan knapt een baan. En als het te zwier je, dan bloedt het midden in de been zitten. Ja, ja. En dan moet ik aardig onderhouden worden met vet. Wordt er net die vers? Hier had hier een smarlagers, het raam. Dus dat. Maar eigenlijk na elke been maar een keer smarren. Iedereen vindt het eigenlijk wel mooi. Jawel. Het is grut, hè? Een Ja. beetje machtig. Ja, een gigantisch apparaat. Ja. Nee, dat klopt. Er is een ton of 3 voor jou te draaien. Heb je wel eens verwonnen? Een beetje misschien van de regen, maar dan jij erom dat ik in het hout om jou. Net aan de machine zelf. Nooit een hoorn ertussen hoorn. Nee, ik geloof het net. Want ik net vanzelfs. Nee. Het kan wel eens wezen dat dit laatste hier is dat jou dit doet. Nou, die kans zit er wel in, ja. Maar net omdat je er geen nog meer in hebt. Nee, dat net. Waarom Nee. dan? Nee, mijn stiefman is bezig om hier mijn sloopregelingen, dan kun je een bouwterrein krijgen. Dat kennen we, dat binnenkort sloop wordt. Of binnenkort, maar zo lang ben je misschien met je wij. Ja. Zadwan. Ja. En werd ze dan in komen? Ja. Nee, nou ja, het laatste moesten we wel weer draaien, dat is het mooiste.